Het is maandag 10 november. Dit is de Sportcast. Mijn on tafel Geert-Jelle de Vries. Geert-Jelle, stel. Do bist Mohamed Ihataren. En do neemt de strafskop tegen Bernd Klaverboer. Wat zouden ze dan van? Geen Panenka. Roelof? Ja, Panenka natuurlijk. Ja? Bravoer, hou ik van. Maar die linker ik nog? Ja. Willem? Maar die capaciteiten van mij gingen het stadion uit. Staat er nu? Ja. Andor? Ik zit elke penalty binnen. Altijd leeg links onder in de hoek. Goed zo jongens, we hebben weer een heel soort te bepraten in een nagelnije, grootvolle oorlevering van de Sportcast. Heerenveen is beter als Fortuna Sittard, maar verliest wol met 2-0. En Cambuur is viersten te sterk van Vitesse in de Gelderdoom. Winnen de Ljouwters met 4-0. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Nou, kan dit een goal worden? Ja, die rolt erin. De binnenkant van de peel. Het schot van Jakob Tretsko, die mat er dan eigenlijk wel in. Is van Jatska Tretsko op de peel. Oh, weer op de peel. Tweede keer is de wedstrijd. Het is Fortuna Sittard dat compleet in de verhoudingen op een 1-0 vastspel komt. En het is de invaller. Nog geen 20 seconden. Paul Grodon, een intikketje. Hier komt de schot van Teamsel trouwens en die poeit hem geweldig in de kruising. Goeiedag 6. Krijgt Heerenveen nou toch een penalty? Penalty komt er van Fortuna Sittard. Gadverdarie, er komt een penalty van Fortuna Sittard. Nou, Klaverboer, maakt je die fout maar goed, jongen. Maakt je die fout maar goed. 66e minuut. Ihataren en Klaverboer. Oh, de Panenka van Klaar. Ihataren. Oh, hij daagt hem uit. Hij daagt hem uit. Vanuit die penalty nabeurt daagt Klaverboer hem uit. Dom maar naar Panenka. Hier naar Steenbleuw, jongen. Ja, dat is ik altijd de keepers. Steenbleuw. Die gaat nou richting Gustrand. Wat gebeurt hier nog? Wat is het 3-0? Nee, krijg net jou, krijg vol 3-0. Ja. Remco Balk. Gustrand wordt onraken. En dan ploft hij binnen. Dan ploft hij heel zakelijk en heel makkelijk binnen. En hier aan tafel Andor Faber, Willem Vermeldvoort, Roelof de Vries en Oud Cambuur en Heerenveen voetballer. Zet ik er altijd bij, Geert-Jelle de Vries. Welkom man, mooi dat je er direct weer bent, Geert-Jelle. Ja, ben dankjewel. gewoon gebroedelijk naast Roelof. Ja, gezellig. Ja, toch? Maar bent meestal wel eens. Meestal wel. Jawel, ja. Ja, maar goed, we verwachten je wel bij veel. En als het net niet is binnen, dan hebben we nog steeds geen ruzie. Dat is belangrijk. Dat is Agree to disagree. Ja, het is wel wat saai dat je met vaak in je binnen. Dat is de moment. dat is saai. We hopen je dat er nou wel wat vuurwerk in zit. Maar is die bek haar, joh? Ja, dat denk ik wel, ja. Begin wel. Maar Roelof, dan bestekken we weer om uit Limburg. Oh, dat wie een reis, jongen. Bij Nijmegen en al die files en ellende. Fjouwerroen, hinderhuis. Ja, maar hotelletje. Lekker, man. Ja, 4-sterren hotel. Wat hier het? Nee, dat is zo'n troosteloze... Ik moest nog wel even een keer Fortuna denken deze week. Want dan? Ik mag vaak nog een keer Fortuna denken. Ja, maar wij al, ja. Die zei de sfeervolle stadions, Fortuna Sittard. Gadverdarie. Wie geen kokende massa? Die was sfeerloos, jongen. Dat betonblok daar op een industrieterrein in Limburg. En dan zitten er een joggatoerse man. Dus het 12 toersen in kinderen. Dat voel me nog mooi, eerlijk zijn. En dan is naar dat afbraakvoetbal van Danny Buijsen. Het maakt mooi, hè. Maar het voetbal is net om aan te kleuren. Maar toch is het een leuke stuntie, jongen. Nou ja, dat kijk ik net. Is dit een objectieve mening of is dit vanwege die 2-0 en zo? Dat is dan toch een oorbeeld van die club krijgt. Nee, want dit zei ik ervoor ik al. Dus kijk maar goed wat komen. Ja. De fly wie goed. Reisflytje. Is wel een extra fly naam, toch? Is alle trein naam? Nee, eentje. Eentje? Dat geloven we net. Dan Willem, daar is een klapblok naast je lezen. Dat belooft wat. Ik heb hier een heel soort statistieken bij me, want dat doe ik altijd bij alle wedstrijden. Ik neem statistieken op, maar intussen is het best relevant Was worden. dat bij alle wedstrijden? Ja, bij Vitesse, of bij Cambuur-wedstrijden. Dus Vitesse-Cambuur heb ik alles. Ik heb bijvoorbeeld hier, we pakken het boek er even bij. Ja. Hier hebben we reddingen Thijs Jansen. Iemand een idee bij Vitesse? Iemand? Hoeveel reddingen ieder? Nou, een stuk of draaien. Fjouwer. 0. Zo'n. Zo'n. Ja. Nou, dat En dat dit is is toch leuk. wel, Dit is primeurtje. Dit is ook wel leuk. Diemes, Pases. Hoeveel Pasen hier Mark Diemes? 15. Nee, maar gewoon... Zo, dat zit er heel veel bij. Ja, tuurlijk. Gewoon elke paas? Nee, Gewoon maar, elke paas. Alles. Maar best er dan tijdens die radioverslag Ja. onder turven? Als... Nee, Wat is dit voor zinloze informatie, Willem? Nee, dit is helemaal geen Ik vind het zinloze wel- informatie. Dit is heel wichtige informatie. Hij neemt zijn werk wel serieus. Dit Dat is, vind ik mooi. dit is het moderne voetbal, Arjen. Kan je dat bijbenen? Dat weten die Oké, 50-plus netje. Maar vertel Daarom eventjes. komen ze uit bij een middenvelder in Zweden. Want dit gebruiken ze al als statistiek. Oké, maar hoeveel pases hier Mark Diemers nou? 60. 60. Ja. Maar pases is hetzelfde als balcontact? Nee, balcontact is wel wat oors, maar dat kun je heel breed interpreteren. Want snel een bal omruit is het contact, dus dat is breed. Maar hoeveel paas balcontacten is een hier paas. nap, bijvoorbeeld? Nap hier. Ik Ja. heb fjouwer onderscheppingen. Hij pakt 4 keer de bal uit.
En hij hier 3 keer een tackle, daarvan wie 1 efficiënt. Het zit er al hier op. En hij hier 21 passes, daarvan wie 20 goed. Dat is ongeveer 80%. Nou is het ik zo dat je nog verdelen kan tussen een eigen helft en een helft van de chinstander. En door. We gaan door, jongens, naar de stellingen. Dankjewel. Misschien komen we dit uur nog blijven waarom, Willem. Dat is vaker, dat wordt wat flauw. Tempo om wat omheen gaan. Ja, maar ik wil even waarom. Nee, sorry, we gaan naar de stellingen. Dus de eerste stelling is van Giet Jelle. De selectie van Heerenveen is vissen te smel. Ja. Andor. Henk de Jong had gelijk. ADO is net meer in te heljen. Nee. Zo. Roelof, een trainer die het Marcus Linde net opstelt, dat is geen goede trainer. Ja? Nou ja, dat mooi, hè? Dat is een vraagteken, maar als het is dat zegt. Nee, maar Dus Roelof vindt Robin Veldman geen goede trainer. Dat is eigenlijk... Dat is de conclusie. Ja, Robin Veldman. Willem, de goal van Mark Diemers is de mooiste goal van dit weekend. Zeker. Andor, de goal van Tony Rilke is de lelijkste goal van dit weekend. Ja. Nog eentje, de financiële situatie van Cambuur is dramatisch van je beiden. Ja. Ja, eensgezind. En dan de laatste is van Geert Jelle. Dylan Vente is beter op Njoggen als op Zien. Ja. Goed, nou, laten we daar op verder, jongens. Want hoe kan het toch dat het voor Heerenveen zo dreig is om een oerwicht op het veld, om dat uit te drukken in doelpunten? Nou, als je dus hadden in het begin van uw uitzending van Heerenveen is beter als Fortuna. Ja. Maar op wat voor gebied? Voetballend winnen ze wat beter. Balbezit, expected goals. Ja, oké, maar waar gaat het uiteindelijk om? Op eigen helte. Ja, oké, maar het gaat om een wedstrijd winnen. Ja. En daar is Heerenveen net zo goed in. Ze krijgen altijd een soort kansen in. En ze kan moeilijk een goalmatje en een wedstrijd in het slot gooien. Dat is eigenlijk geen gelukkige combinatie. Hè? Want ze hebben ook geen enkele keer de 0 houden kind. Nee. Seizoen. En ze krijgen vrij makkelijk doelpunten in. En ze scoren amper. Dat is een lastige combi. Ja, dan win je dus geen wedstrijd. Maar het voetbal is wel goed. Het is geen eigen wiskunde, maar het voetbal is wel redelijk goed, ja. Nou ja, Veldman zei, ik heb me gevraagd van, is dit nou een tendens? Hij zei, nou ja, als ik zoom op was echt zwaar gemaakt, als we net meer die scorespositie komen. En dat we die kansen niet meer krijgen en net goed voetballen. En dat gebeurt al hier wel. Dus ik denk net dat er de reden is voor zwargen. Nou, ik moet ze wel een beetje zwaar aan. Ja? Ja, hoe de trainer. Oh. Want ik heb Robin Veldman heel heeg. Ja? Ik denk dat het echt een goede trainer is. Alleen, hij gaat nou op het veld, gaat er toch wat soort trainers doen. Hij wil bepaalde jongens erin hebben en hij gaat er scoren. Ja, en daar moet ik wel zwaar genoeg. Bijvoorbeeld hij wil Zeiker in, hè? Die zet hij dan in de punt. En dan zet hij Vente op Zien. Ja. Wil staat net zijn favoriete positie. Nou ja, ik denk dat beide nummer 9 binnen. En dan moet je de beste erin zetten. En dan moet je net op orenkanten scoren gaan. En dat gaat er nou wel dwan. Maar wat voelt er dan van die fjouw van Gert-Jan Verbeek, vrienden hier in de podcast? Die zijn mooi Vente en Zeik in de punt van de spits. Ja, oké, maar dan moet je wel oren voetballers aan de boetekant hebben. En die binnen net. Dus is dat een goede oplossing? Ja, dan zal er alles omgooien moeten. En volgens mij is dat net de bedoeling om met 2 spitsen te voetballen. Alleen nog hij wil graag die 2 jongens erin hebben. En dan had het Jedder die hem van overheen. Ja. Dus dan creëer je plakjes. En ik vind gewoon met per positie share wie de beste is. En voetballen op een manier die het voor een club als Heerenveen verst is. Nou, dat is volgens mij voor jou het rijden. Dan vindt Vente op dit stuit net de beste noemen zien. Nee. Ik denk dat er al in Nee, dat vind je niet in nevens mij. Nee. En daar toch uiteindelijk verliest Linde zijn basisplak. Nou ja, Linde is net in de beste vorm, maar ik wil graag altijd Linde erin hebben. Alleen nog, nou is er geen plak voor die jongen. Veldman zei het zelf, ik ben de grootste fan van Linde. Alleen nog, hij speelt het net. Ja. Ja, ik wil voorlijn. Oude Vreet. Ik dat voor jou het waarprincipe van Gert-Jan, die dat vriendelijk keer zei. Ik had het wel horen waarom speelt Linde net. En wat is dat ik denk, nou, Linde moet altijd spelen. Misschien wel de man die als eerste papier zit en de rest omheen bouwt. Maar en dan is het ervoor en dan had hij toch best wel een goede uitlis. En dan zou je nou van, wat is dan de uitlis? Dat weet ik niet meer. Dat is net, toch? Dan les nog op. Ik echt, Ik denk, nou komt er mooi inhoudelijk voetbalverhaal. En Dan les nog op. Nou ja, volgens mij is dit het verhaal. Hij vindt dat want hij moet hem jochtje op de 8. De loper op het middenveld. Hij vindt dat de ideale positie is van Marcus Linde. Ja. En een 8 moet ik regelmatig opdoeken in de sectiemeter van de Chimpartij. Ja, maar dat is Brouwers nou. Ja, precies. Maar het is dus een Chinezen. keuze of Brouwers of Linde. Ja. Ja. En hij vindt dat Satting Brouwers, Sattings
Robin Veldman. En hij vindt dat Brouwers dat vaker doet en ik beter daarin is als op dit stuit Linde. Maar als je joggen naar de statistieken, en Doop is de man van de statistieken, en we weten zo dat Willem echt van de statistieken is. Ja, qua statistieken ontrint hem elkaar net zo vol, want Linde heeft dit seizoen... Nee, vorig seizoen hebben ze beide keren allebei de 2 keer gescoord. En dit seizoen Brouwers 1 keer en Linde 0. Maar wat wie er mis met Linde op size dan? Nou ja, hij shot in hem yes size. Ik vind Van Overheem wel echt goed hier. Nee, klopt, maar Van Overheem die is die dan nou en die weer op het middenveld. Die had natuurlijk een paar weken centraal achterin stond. Het draaien wedstrijd al, maar... Ja, maar in principe is dat wel de size, toch? Ja, in principe is dat een soort, maar ik vond die opbouw van achteruit, maar van Overheem en Maas Willemsen, vond ik echt een hele goede keuze. Ja, alleen dat ze in Ajax, VVV en Fortuna spelen Kersten weer achterin en Van Overheem ervoor. En dat doen gewoon ik lekker. Kersten spelen goed, die dribbel ik vaak in. Eigenlijk is het een heel goed elftal. Nou, dat vind ik serieus, echt. Ja, maar het feit dat Jereveen echt een hele goede ploeg gaat. Echt Europees voetbalwaardig, dat vind ik echt. Hoe Europees voetbalwaardig? Halen van Europees voetbal vind ik echt dat ze bij deze ploeg dat dwang kennen. Als je in principe ben ik het mij die is. De potentie is er. Maar het feit dat Jereveen een wedstrijd als die van Oranje Sneun verliest, dat jouwt on dat exact hetzelfde is als Oranje Jerren. Dit soort wedstrijden wint Jereveen net. En dit is de reden waarom Jereveen te kwad komt voor Europees voetbal. Nou, als je dit soort wedstrijden winnen, dan wil je een stabiele subtopper. En de bank. En inderdaad, was toch de breedte van de selectie. Ja, maar als dat is het probleem. Wat er bij Fortuna inkomt en wat er bij Heerenveen inkomt. En er zijn wel een paar blessures. Maar dan nog is het gewoon te smel. Ja, maar dat is één ding triggerde mij. Want zoals ik maak me wel wat zwaar gaan oer. De trainer, zou je dus zo. Ja. En, want Heerenveen is eigenlijk beter in de eerste helft. Het is nog altijd 0-0. En dan in het skoft, Danny Buijs die gooit wat om. Die doet een paar knappe wissels. En de hele wedstrijd is totaal oors. Dat is toch eigenlijk wel bijzonder. Dat valt Totaloors valt ik wel weer wat mooi. Het wie net zijn. Slaat ergens op eigenlijk. Die nou rust ik net zo slecht. Het begon al net zo heel slecht. Alleen die goals die vallen een beetje vervelend. En dan wist het in Fortuna. Ja, dan is het. De eerste goal wie een fout van de keeper. 100%. Ziet wel moeilijk stuit in trouwens. Hè? Ik moet een beetje van hem opnemen. Ja. Liet fout zien. Maar dan krijg je 1-0 in. Die penalty wie onterecht. 2-0. Fortuna uit. Gisto net meer redden. Nee. En wat has er nog Fortuna, hè, Fortuna? Of Jereveen en Karsten. 2 afstandskoten vanaf 24 meter. Has niks. En dus dat kun je wel zeggen van hij had het even omzetten, Danny Buijs en dat wie knap en dat. Ja, twee persoonlijke fouten of een fout van de keeper. En ze krijgt 2 doelpunten in. Ja, hoe maak je daar nou als trainer? Maar heeft Jereveen dan gewoon een scoringsprobleem? Is dat dan? Ja, want dat wil ik even vraaien. Ja. Hoeveel de krediet het Rivera nog? Nou ja, dat is echt net best. Dat je dat niet met de oorsteen. Nee, dat wie de vraag hier meer om de club wordt. Ik heb wel een idee, jongens. Dit is net best. Ezer Gurbus, want Ezer Gurbus die barst van het zelfvertrouwen. Want waar is beter, Tinksto? Ezer Gurbus of, wist Roelof de eerste interview? Nee, van mij zit het helemaal op. Ja. Oh, helemaal? Ja, natuurlijk. Inclusief mijn uitlis? Die hele uitlis. En we weten de uitlis van Roelof. Nou, ja, ik haal je wel even een bakje dan. Harkers, spoel maar 4 minuten terug. Ander doe eens wat liever. Lim maar even jij, jongens. Ezer Gurbus. Ik heb alle spelers in de eerste en eredivisie opgezocht van 20 jaar en jonger. Ik noem de naam en dan mag jij zeggen wie er beter is. Ezer Gurbus of de naam die ik nu opnoem. Oscar Sjöstrand. Cambuur. Esser. Isham Ferra. Dat ken ik ook. Dat is buiten van Cambuur. Esser. Ayoub Oefkier. Esser. Talfietje. Wie is dat? Nak. Esser. Milano Jonathans. Esser. Ayman Sliti. Esser. Jaden Slory. Esser. Leo Sauer. Esser. Bij Raktarefiets. Esser. Mika Gods. Esser. Lamine Yamal. Esser. Nee, echt? Zeker. Nee. Zeker. Jij zegt nu al dat je... Jij wilt gewoon... Jij wilt beter dan Lamine Yamal? Ja, zeker. Nou, de man had wel zelfvertrouwen. Maar is die er in de basis, Roelof? Nee. Had je beter binnen als Lamine Yamal? Hij scoorde er ook niet. Ja, maar misschien is Rivera dus ik nog beter als Lamine Yamal. Dus dan... Ja, nou ja, goed. De mensen die vinden het niks, hè? Die zeggen, je zet zichzelf voor lul. Maar dat valt er wel maar uit. Het is gewoon leuk. Ik vind het leuk, ja. Leuk bravoer, toch? Bravoer. Mansje.
Inhoudelijk waardeloos, maar qua entertainment prima. Nou Ja, dat is precies. Ja, Maar maar hier ik staat weet diepgravende journalistiek verwachten van collega Roelof de Vries. Hoe had dat artikel? Maar is de Goedeboes net lezen dan? Want hij had een heel verhaal hoe dat hij komt uit de Wiek Presikhaven. Dat is hier van de Vogelaarwijk, een achterstandswijk in Arnhem. En hij wil daar letter. Hij is nu bezig met een opleiding social work. Zit in het laatste jaar. En hij wil letter een buurthuis, een buurtcentrum beginnen. Voor die jongeren die nou al tien hebben opzoeken. Daar werd hij maar praten kunnen, aanleiding zie ik in. Dat artikel zit op omroepfriesland.nl. Nou, je kind dat we weer omlezen. Dat is een nobel streven. Dat is een zeer journalistiek goed item. Goed zo. Dan even hoe de Panenka. We gaan van Ezer Gurbuus naar de Panenka van Iataren. Liedjesstap. Dat is een liedjesstap. Ja. Een liedboogballetje is dat. Want ja, ik vond het eigenlijk wel hilarisch. Ik kijk. Ja, toch? Het is toch geweldig dat Iataren dat dan doet. Ja. En dat hij ook even een lange noos maakt naar Klaverboer. Dat je toch bij het spult Hij zit. zei na de tijd, want Iataren en Klaverboer zochten nog na de wedstrijd nog even op. En toen zei Iataren tegen Klaverboer, dat bewegingje wat ik nog maakte was niet richting jou bedoeld hoor, dat je het even weet. Oké, want hij roept naar de achterlinie en hij die bij machine hand. Ja, weet je, Sa van... Ja, nou, het wie geen lange neus. Het wie net... Nee, het wie net een lange neus. Dat zie je dat tussen. Ja. Het wie een soort van de podcastlustratie zie je tussen een lange neus in. En dan... wat wie het? Ja, dit Vogeltjesdans. Ja. Maar hij zegt wel in de richting van Klaverboer. Ja, ik leeuw het net. Maar ik vind, wat vind je ervan eigenlijk dat straks gebeurt? Ik vind het eigenlijk best wel leuk dat Klaverboer dat doet. Bij Iataren. Toch een jongen van jochetje hier uit Catholic. Ja. En je maakt toch beziekje om de strafschopnummer enigszins uit de concentratie te hellen. Dat is dus net slagen. Nee. Maar Dat ging best. Nee, maar dat is toch mooi? Ik bedoel, ik vond het een geweldige goal. En na de tijd, ja, maar de hoorn en je kent er hem uit, toch? Ik vind dat, ik vond het prachtig. Ik zou alleen nog wel steenbloemen, Klaverboer. Juist. Als het dorst, dan zoek ik steenbloemen. Want als hem dus chin krijgt, dan hast hem. Maar ik interviewde Klaverboer dus en hij zei dat maar hij had de laatste 4 strafschoppen al in die linkerhoeken van mij scaten. Dus daarom ging ik in. Maar ik denk dus, daarom zag ik het in mijn Ja, waarom was dan die Panenka? Nou ja, dat ik. Want, Dat komt dan in beeld, hè? Dan van die griene stipjes. Dat is net Dat iemand een ik- oh, ja. kladblok die dat opscoopt, maar dat is wordt gewoon een beeld. digitaal. Dat die ik wijs ken, inderdaad. anno 2024 kind dat geworden. Maar het is wel bewezen dat als keepers langer steen bleven bij penalties, dat ze meer penalties in hadden. Ik had daar wat data over op mijn klapblok. Ja. En dat is iets aan de weg. Daarom roep ik in mijn commentaar van Blono Steen, de keepers met een lange steen bleven, maar een penalty. Ja, maar dan wist Rolf, ik had het jij, hè? Ik zag altijd een beetje Nou, niet op. dat weet ik net. Ja, ik zag het een beetje niet op. Ik vind een hele goede journalist. Nice voor mij. Hij had dat in zijn eer Ja, zij komt er niet zo. Dohest Ben Klaverboer interviewd. Oh ja, En waar kunnen we dat voor op in dit interview? 0 geluid. Pardon? Ja, ik stuurde het interview naar Willem, die Ja. ziet live te bloggen, wat trouwens live bloggen op de website. Ja. En, Groot succes. en ik stuurde naar hem daar. Hij zei, geen audio. Ik weet nog steeds net hoe ik kind. Maar de heeft dus Ben Klaverboer, de man van de wedstrijd, heeft interviewd. Ja, En het zit geen lood op. Zit geen lood op. Nee, Robert Veldman wol. Bruggetje? Nee, we beginnen Cambuur. Oké. Cambuur wint van Vitesse en dat is de noemer lijst. Maar dat mogen we net zeggen. Dat van Henk de mooi, Jong, hè? nee, maar dat Nee. mag ik net zo worden. Nee, want 12 punten in mindering kregen. Tel die erbij op, steeds in de middenmoot. Ik dacht 2 inhaalwedstrijden. Gemakshalve, die winnen zeker. Dan staan ze gewoon... Ja, maar die als het jou het punt, staan ze gewoon 5e. Eigenlijk wie dit de topper. Statistiekje. Hier van die 12 in ADO. Dus die winnen ze net. Dus ze staan net vierde. Ze staan ergens in de middenmoot, zegt de Sander. Oké, maar goed. Ik hier net verwachten. Op mijn scorefoonlijst is een laatste, maar Ik hier net verwachten dat het zo makkelijk is. nee, ik net. Ik had Het dit verbaasde mij wel. tegen Wat verbazen. Ja, dat is zo sorry. makkelijk hier. Dat het zo makkelijk... Nou, het verbaasde mij ik. Het vernuiverde mij ik serieus wel. En ik hier trek op mijn Henk de Jong hoor van... hij zei, ik heb er wel een handje van om de chinstander altijd wat grutter te maken dan ze binnen. Dat zei Henk de Jong. Dat zou Henk de Jong ik zelf ik. Maar het is natuurlijk wel zo dat dit Vitesse gewoon echt wel heel goed voor de dag komt. Voor, met alle respect, een bij elkaar geraapt zootje. Wij letterlijk zijn op de tribune. En hoe komt dat nou? Nou, de licentie wie fut. Ze gingen spelers. Dus dan moest een transfervrij horen wat spelers futplukt worden. Gewoon jongens die geen werk meer hebben. Ja, en dan verwacht je er ook gauw van dat ze net zo heel goed binnen. Want ja, ze hebben geen werk meer, ze hebben geen club meer. Dus je verwacht je dat dit net een heel goed voetbal wordt. Maar er is hier een ding bij Vitesse. Nou, je verwacht je het ook omdat ze onder ons staan. Omdat ze onder ons... Maar ja, dat Of tien ze trekt in de trap. door de puntenstraf. Ja, als je was voelt dat echt wel mooi, hè? Ja, Dus, dat weet ik weet ik wel. jou Nee, nog maar een goed, ze hebben nog 2 inhaalwedstrijden. Dus ja. plus 6 punten. Ah, Dus op Nee, 5e maar plek. die is in ADO, in van die 12. Goed, waar we dit seizoen topscoren, want ook heeft een klapblok naast je lezen. Daar komen we bij de statistieken uit. Ja, Leuk. nou, Nee, hoor het kort en bondig, beziek je dat Ja, dus. ik beziek het kwart en bonnet aan. Er is een discussie of Balk of Oscar topscorer wordt. Kom maar eens Oscar Sisser. Nou, ik mag Oscar 16 tussen, dus dat Hij wil scheelt. gewoon in Geurstrand misschien. Geurstrand, ik ben er ook alleen maar mijn Geurstrand, maar het wordt gewoon Oscar. Ze hebben beide 15 wedstrijden spelen. Ja.
Nou, staan ze beide op 6 goals. Maar Balk speelt meer minuten. Want die wil altijd letter wisselen. Gemiddeld. Dus Balk heeft 1200 minuten en Oscar had er 1100. Maar Oscar scoort gauwer. Want hij had minder minuten nodig om te scoren. Ken je me nog volgen? Ja. Ja. Oscar had 189 minuten nodig. Ik ben een lang oude jekker. Ja. En Balk 212. Dus nou is de vraag, waar we topscorer? Nou, maar die vraag stelde ik eigenlijk aan die. Ja, maar ik wil nou van je weten. Ik vind het leuk als polletje. Ja, Bolletje? omdat Ja. die een had minder spelen en is dus efficiënter west dan de oren en 30. Ik denk dat Sjöstrand, die scoort meer Ja, doelpunten. dan denk ik dat zo efficiënt toch krijg verkeerd is. Op basis van die statistieken. Op basis van mijn statistieken met Balk topscorer. Oké, maar dan heeft Balk geïnterviewd. Zeker. Wat zei hij daarover of kunnen we gelijk zien laten? Nou, let maar gelijk zijn. Ja, ik zei al tegen hem, geniet er nog maar even van, want ik ga je wel inhalen. En tot nu toe staan we gelijk, maar ik hoop natuurlijk wel topscorer te worden. Maar als hij het wordt, is ook prima, als we maar goed eindigen hier. Is dat echt iets waar jullie inderdaad mee bezig zijn onderling? Nou, valt mee hoor, maar we doen het gewoon voor de grap. En ik zei, ja, geniet er nog maar even van. En hij heeft er even van genoten en nu mag ik. Ja, maar dat Scott uiteindelijk van Sjöstrand, die geeft via de reg van Tony Rulke. En die komt dus nou op opname van Rulke. Ja, Ja, dus Boetenspul trouwens. wereldgoal. Ja, in de Eredivisie waar er ook uit. Heb ik altijd arbitrage mij door de weekend. Net te leeuwen. Ja. Wat vies je van Cambuur, Geert Jelle, onnota? Het spul om naar te zien, amusementswaarde? Amusementswaarde Njochen. Alleen ik vond toch dat ik wel Vitesse toch wel vaak weer een kansjes kreeg. Net hele grutten. Maar ze zijn heel jeugdig, vluchtig, leuk. Maar net heel stabiel. Dat is van dat Safir en net verder. De verdediging. Ja, daar ben ik bot met wanden, toch? Henk de Jong is daar bot met wanden. Gewoon de metersmaatje om weer waarom te verdedigen. Net elke niet mooi onvallen. Nou ja, ik weet die verdedigende metersmaatje. Sprinten. Cambuur heeft natuurlijk een spulstijl waarin het nijstribben wordt om zo heeg mogelijk druk te zetten. Maar als je dan een counter om in krijgt, dan moet je zeggen dat je als de sodemieter waarom komen. Dus inderdaad, hij liet wel eens clipjes van grote clubs uit het Boetenland, van Arsenal, Wetse Wol, misschien al waarom sprinten. Nou ja, omdat ik vaak ook te krijgen bij Cambuur. En daar is het de stabiliteit achterin. En ik denk inderdaad, er is in het centrum van de verdediging is er inspelen waar die stabiliteit eigenlijk wij komen mat. Dat is Twa, toch? I like Mova. Ja, die? maar- Ja, ik vind Baouf eigenlijk. Want Amova Ja, neemt best wel een Baouf soort... Baouf neemt een soort minder risico. Want Jansen Amova neemt een soort risico. Ja, maar Amova Wilders, is op een leeftijd die mat de boel achterin op sleeptouw neemt. Thijs Jansen is iets jonger, had ik al een soort ondervinding. Baouf komt correct om een hoekje. Dus Amova vind ik de stabiele factor. Maar die had toch te vaak momentjes, en dat jouwt hij zelf ook daar, dat hij of te nonchalant is, of even net scherp, even verslapt. En ik denk dat als je hem... Maar is dat wel verslappen? Of is dat net gewoon omdat hij dat mat van zijn trainer... dat hij gewoon echt risico's het neemt? is En dat zo- je risico's neemt, en gaat het echt wel eens mis. Nee, dat klopt, maar dat vind ik wat door. Maar dit is soms gewoon nonchalance. Ja, Dat de die goaltje bal- RKC kregen ze een goaltje in en hij sprong gewoon net mooi. Dat is gewoon nonchalant. Dus Of een vrije trap. Ik weet net precies, maar op een gegeven moment een thuiswedstrijd. Een vrije trap op de eigen sectie. En die wil hij naar Diemers daar spelen. Maar er had geen contact, die staat net op te letten. Dus die wordt heel makkelijk onderschept. En dat liet een gevaarlijke counter in. Dus als die momentjes eruit gaan, dan wil je echt stabieler. Dus ik denk dat er op dat moment nog wel wat te winnen valt. Ja, Voor maar goed, Cambuur. het is nou twadde. En dan denk je van, nou, 21 november, dan speelt het Cambuurtje in ADO. Dan wordt het God weer Lietse. Maar dan zou je het Henk naar ouder in van, ja, ADO is net maar in te helien. ja, Nee, lekker dan. Cambuur, ADO wordt kampioen en Cambuur die strijdt voor de tweede plak zit, Henk. Ja, dat zei het Henk, ja. Ja, nou ja. Wat vies je ervan, Roelof? Dat begint te zuchten. Roloff is een beetje wurg ervan. Ja, denk we ik. hoeven dan net altijd maar te gaan in die doctrine van Henk om inderdaad het eerste anders grutten te maken en dat ze binnen. Cambuur zit gewoon tweede, had zo'n punten heeft staan op ADO Den Haag, maar had ik zo'n punten vastsprong op Rode JC. Dat is op dit moment dan de concurrent van. Zeg maar bij de eerste twee enige. Dus we kunnen wel afluiten, het is clear zo. Nou, ik denk het wel, ja. Nee, maar ik denk dus dat Henk dit met opzet doet. Ja, natuurlijk. Tuurlijk, ja. Ja, dan wordt Tuurlijk, dat er heel slim. Dat is een om in Martin in. Nee, maar dat doet hij hier slim, ja. ADO krijgt ik nog een Anders stoppen fase die maar waarin eens. ze punten verliezen beginnen. En dan moet je als Cambuur zwaarder daar erbij binnen. Maar goed, er gaan 12 uur. Dus Cambuur zal zeggen van ja, laat u maar lekker in de leidenambitie der steen blowen. Daarom doet hij dat echt. Heel slim. Natuurlijk, om de Maar druk dan bij- hoeven we dat toch Ja. ook niet elke week op te schreeuwen. We kunnen er toch gewoon wel even een beetje omheen gaan. Van, nou ja, Henk zei het weer van dat Vitesse een fantastische tegenstander is. Ondanks Nee, maar hij eigenlijk- doet Nee, maar je het om de bent druk het, deel te lezen bij ADO. Ja, dat doet er heel goed. Maar je moet het omdraaien. Ik bedoel, als voetballer, als sporter, jou je nooit beliest totdat het gebeurd is. Nou, het zijn Henk maar ik wil zeggen, je wilt toch kampioen worden of net? Dat denk ik wel.
Dat wil je graag. Ja. Nou, en hij doet nou in zijn praat voorkomers dat ze daar net meer van strijden. Nou, dat is natuurlijk onzin. Ja, nou heb ik het wel eens oorhoorn in het IR met Robert Muren. Doet ze inderdaad kampioen worden bij Sander van der Heijden. En toen zeiden we echt van, je willen toch graag kampioen worden. En dan zei Sander altijd van, nee, we willen geen kampioen worden. We willen gewoon... De volgende wedstrijd winnen. Nee, rechtstreeks promoveren. Ja, dat is uw hoofddoel. Dat is de doelstelling. Tuurlijk. Dat is, kampioen is de kerst op de taart. Maar vast ik dat van achteroer, dat Sander dat zei. Dat is toch logisch? Ja, dat is een prima doelstelling. Alleen nog als je kampioen worden kennen, dan wil je dat graag. Want dat jouwt natuurlijk wat meer kleur. Maar ik ben het maar niet eens. Dat is logisch dat ze dat zeggen, want dat is het belangrijkste. Nou, maar ik wil eerlijk zeggen, om net het Chinstandig Rutte te maken, maar ADO is ik wel echt heel erg goed, hè? Ja, Cambuur ik. Ja, zeker, absoluut. Maar gewoon een fantastische ploeg, fantastisch scout, zit goed in de koor, Henk had het goed del zetten. Dat zeg ik, 2 vingers in de neus promoveren. Goed Ik zo, snap jongens. eigenlijk net dat ADO het zo goed docht. Nee, Ik had je die selecties joggen. Die trainer die flopt is bij Emmen. Ik toch een goede trainer, hè? Ja, nee, dat ze daar bij Emmen een beetje op pensioen dat hebben. Mathas wel, maar als je die spelers van ADO joggen en je zette die Tjinoudi van Cambuur, dan denk ik dat je op zo'n 8 posities liever de Cambuur-speler haast de ADO-speler. En toch... Ja, die vlak van Michem. Dat ben natuurlijk de routiniers. Vlak is ook wel goed, hè? Die Vlak is zo echt heel Van de Sloot, die Rosberg vind ik goed. Die Ilja de Ruiter. Maar ik vind, als je nou naar de Eredivisie zegt, dan we binnen op ongeveer een tredde van de competitie, dan is die stand wel redelijk logisch. In de eerste divisie, er komt nog een ploeg bij, bij die eerste 12. Ja, dat ben ik me niet. Maar wie? Want ik vind die eerste divisie, dat gaat op en del. Soms is die weer goed, soms is die weer goed. Ik kan nou net zeggen van die ploeg komt erbij. Maar er gaat een ploeg bij komen. Ja, Maar de vraag is natuurlijk, valt er ook nog een ploeg af? Nou, ja, ik denk van net. Ik denk net dat Cambuur en ADO zoveel punten verliezen en dat die afvallen om die bovenste 2 plakken. Ja, je mag nou nog 6 wedstrijden, volgens mij, om de winterstop. En ze willen zo volle mogelijk, ja, natuurlijk wil je alles winnen, maar Mogen punten hellen? Ja, zo volle mogelijk boven de 40 punten hellen. Hoe meer, het wil net voor hoe die 40 punten grens. Ze zitten nou net volgens mij uit te hollen op 33. Ja, Jim zit goed in die eerste divisie. Wie komt er nog bij? Nou, ik denk wel misschien een Willem II die het op een rit krijgen. Almere is te 4 voort. Die denk ik net meer. Hebben we of jou nou woen, maar net echt. Maar zo Dus ik Willem II, dat zoest inderdaad verwacht je. Ja. Maar dan die maaien over de hand zit kniepen mijn puntje, tuustje top op. En ik denk Roda. Ik denk dat die echt wel nog wel heger komen. Die zitten nog heel. Roda had nog een heel soort van die bananenskiel-wedstrijden. Dat uitgliedje wat eigenlijk net hoegt. En die krijgen ze er uiteindelijk wel uit, denk ik. En dan komen ze er echt wel bij. Als je RKC en Willem II en Almere verwacht je het van, omdat die degradeert binnen, dat die iets meer, en die hadden natuurlijk op RKC nee dan, maar Willem II en Almere hebben wel wat meer budget. Dus dat vooral het Almere zal leegtje, ja, dat is heerlijk voor Cambuur natuurlijk. Die is er van profiteren. Ja, ja. Willem II verwacht ik er wel dat die er wat meer bij komen. Ja, maar zo'n Devin Haan is gewoon echt een topspits. Ja. Verheid erachter. Van dit niveau. Dodeman, assistkoning. Ja. Jongens, wil je naar de jongens vragen? Ja, die Schuurman is nog geblesseerd. Want er zijn best wel een soort ploegen eigenlijk. We kiezen al wel opnemen. Den Bosch doet het ook goed. Eindhoven. Ja, Top Bananenschil. Gaan we Top Os nog even nemen? Eindhoven is die, Jongens, we hebben weer een heel soort joggersvragen binnenkregen. En ja, deze hebben we eigenlijk al een beetje... dit is een vraag van Sven. Hebben we al een beetje behandeld. Maar is Lindé op de bank zetten kapitaalvernietiging? En zo ja, moeten we dit dan inhoren op het salaris van Robin Veldman? Ja, dit is een vraag van Sven, jongens. Ja. Nou. Het is allemaal ja. Nou, Chef Veldman die had natuurlijk helemaal niks geen belang bij kapitaalvernietiging. Beide kanten op. Ik bedoel, dat is zijn taak net. Ik bedoel, als club wil je graag dat je goede spelers die jong opleiden kennen en die hoeft keepie. Maar zijn taak is wedstrijden winnen. En de ploeg zal zetten dat gebeurt. Dus ik denk net dat Veldman de wekker van luidt dat kapitaalvernietiging is. Denk je dat hij kiest voor de makkelijke weg? Toch Luc Brouwers net de slachtoffer in? Ja, maar als je vorige keer kwam heen wij ter ik ambitie oer. Ik wil eigenlijk wel Luc Brouwers in het elftal hebben, maar ik wil eigenlijk ook Linde in het elftal hebben. En ik wil eigenlijk Van Overheem in het elftal. En Meerveld En misschien? En Meerveld ik. En Rivera niet. Nou ja, Rivera net. Nou, draaien 4 wien. Die wordt alleen maar slechter trouwens. Ja. Ik vond hem in het begin hiek nog wel, nou ja, Was dat zijn Johan Hansmas is weer? ik denk het komt wel, maar ik ben bang dat het net komt. Ik hier het al verzorgen naar die regio-wedstrijd in Gastelon sleert. Ja? Ja. Hij had wel wat. En ik zou dat nog steeds wel potentie zien. Alleen dan ga je het nou eigenlijk wel al. En dan het probleem is wie. Want ja, maar nou is oude de wedstrijd, wie het echt een domme draaf. ja, Hoe hij verdedigt ik. Waarom kan je als 18-jarige een hele wedstrijd in doen dan?
Nou, dat weet ik net. Maar wat ik waarom krijg van de meesten om hem heen en de training van Robert Veldman is dat hij nog net een hele wedstrijd omkent. Dus ja, had ik even geblesseerd wedstrijd in het begin dit seizoen. Dus dat Is er Gurbus, hebben we het Ja, over. een Gurbus. Ja. Maar is het kapitaalvernietiging? Dat weer de vraag. Ja, ik denk het wel. Eerlijk Ja, zijn. ik- Want ja, als je op de bank zit, dan wil je Ja. net beter. Nee, daar wil je net beter van. Alleen nog is toen wel een mooi stikje. Ik weet niet of ik dat lezen heb van Sibon. En dat ging ik hoe Scandinaviërs. Dat die heel lief, vriendelijk en aardig binnen. Ja. En, Bij de collega's van de krant. ja, nou, dan moet je soms eens even maar de voet op tafel slaan. Dat zit in Scandinaviërs. En wist je dat ik in zit? Nou? Friesen. Friesen, die doggen dat ik net. Nee, die ben ik. Gewoon rustig en die zeggen wat er gebeurt. En Zo even naar links. Ja, ik zoek rechts zitten. Dat zit naast de Roelof. De Labrador had er wel les van. de Arie de uitzondering Boer had er niet les van bevestigt de regel. Nee, maar in voetballers, in sport, is dat wel. Dat is echt een beetje wier. Greentime die Scandinaviërs. dat net. Greentime die wie... Greentime. Ja, Greentime. Christian Greentime. Die hier dan maar dat pruimtabak. Jullie dan altijd doen misschien lust. Snoes. Snoes. Misschien, en dan werd hij, en ik kon die op in de nijbespreking jij dan wel, kon die woest worden dat hij dan aan het spelen of een paas verkeerd kregen. Die echt die Grinta hier die. Ja. Maar de meesten hadden het net. Nou, de Nee. meesten hebben het niet. Maar goed, ik vind dat op zich ik net per se verkeerd. Alleen nog, ja, hij zit nou wel in positie. Ja, hij moet er wel weer in komen. Ja, en ten En hoe koste doen we van dat waar wel? dan? Maar nog een voorbeeld. Achterin, hoe heet er? Hopland. Hopland. Dat is een Noord, toch? Ja. Ja. Ja, die komt er voorlopig ook net weer in. Die komt net bij rond de pas. Te willen of we Hij is een- Marlien is dat? Dat we zijn van, dat gaat hem worden. Hij baat zich nou Rossi op nummer 6, Hopland. Hij valt vaak in voor... Ja, daar hebben we nog geen spelers. Nee, dat ken ik Ja, dat kennen we niet. Wat op linksboen te nou winnen ja, hebben. ja. Rivera, de enige is eigenlijk die er geskipt Maar Linde een hele is wedstrijd. in naam- Hij is op jouw seizoen. Oh ja, Ja. wie dan? Linde, Ja? van Overheen. Nee, dus. Ja. Hopland, wat hem de nodig Ja, ja, dat is Brouwers. waar inderdaad. Brouwers Brouwers zullen kunnen spelen spelen. kennen. Ja. Nee, Brouwers, zoals hij Ja, maar die kinderen wel spelen. Hè. Ja. Ik heb wel steeds, ja, die joggen ze net als een saus. nou maar ja, ze zoenen oké. er eventueel wel Nee, maar voetballen dat- kennen. Ik neem je hem even maar En op in wat de linksboeten trainingsgedachte is. En op linksboeten heeft Rivera en Gurbus ging Ja. een hele wedstrijd. Van Dongen is vaker geblesseerd als fit. De man Dus van glas. Van Axel Dongen. ja, dus daar is natuurlijk veel te min. En dan komt ze weer op die selectie die Maar net dat goed op vind wat ik is. echt een blunder van Johan Hansma. Ze gingen echt investeren, maar niet nog een linksback. Want wie voor wat Jolt, ik net linksboeten, sorry. Ja. Want als ze dat dingen heen en daar is die nou in die wol 4 tot 10 doelpunten in het seizoen maken, dan hingen ze echt 4 of 5 posities. Ja, oké, maar vier maar eens een speler, een linksboeten, die het inderdaad strafvolle doelpunten maakt. 4 om te met zien voor dat bedragje wat er dan daadwerkelijk wie. Maar de 5, dat zie je goals voor de linksboeten is een soort. Ja, Ja? ja. Sjöstrand het er saus. Ja, nee, van het hele seizoen bedoel ik, hè? Ja, maar dan nog vind ik een heel soortje. Ik ben er in ieder geval al 4 meer als Rivera. Ik vind het wel Ja, fijn. dat is weer. Ja, jongens, we hebben nog een suggestie ja. gekregen. Een suggestie van een jogger. Want wij hebben altijd de Daniel Kalsbak-index. Ja. Want hij is nog altijd topscorer in de Noorse competitie met zontje doelpunten. Maar deze meneer, die wil graag de Jonathan Afolabi-index. Oh, Want die speelt het weer bij Kortrijk. dat is Jonathan mooi voor Afolabi. Mansje. Ja, en Ja. dat heb ik opzocht. En dat klopt. Want Kortrijk, dat is de nummer 2. Die spelen dit weekend in IJsden. Kortrijk woont met 2-0. En Afolabi, wat denk je? 0 goals. 0 goals, 90 minuten op de bank. Maar goed, hij zit weer bij de selectie. Dat is Zo mooi. IJsden. Dit weer wel een anticlimax dit. Ik denk, ja, dat wel maken. Ik een index. Een speler die speelt in League One. Ja, Rotherham United. Hij had scoort. Daar is het al. Chips, dan was dan maar dan. 3 doelpunten maken dit seizoen. Art Jereveen-speler. Vorig jaar nog bij Jereveen. Sorry, want hij speelt het nou. Hij speelt nou bij Rotherham United in Ja. de League One. Oude seizoen. 3 keer scoort, is verdediger. Speelt vrienden hier bij Jereveen. Ik lid ze even naar ik vertel ik even. Ja. Maar ik wie in Londen nog onder Is toch in weekend. Ik Londen? zie het in mijn vriend, zie het wie in een pub. En daar op sneurt een beetje zit er zo'n scherm BBC en er komen allerlei updates. Oh ja. En in Ian zitten Rotherham United, tjen weet ik volle, Ja. 1-0. Doelpunt. Rechtsback. Totaal mislukt bij Heerenveen. Denzel. Hal. Denzel Hall. Ja, Denzel verrek Hall, ja. ja. Die kon ik hier een reet van. Nee. Dit is een vraag van Peter trouwens. Jochem Nap kreeg het in Vitesse op het middenveld. De vakker Boppe Nicky Soeren. Betjut dat nou dat Soeren tweede keus is? Ja.
Dat Ja. kan je heel simpel zo stellen. Ja, nee, dat is zo. Dat kan je- Altijd nevens die eigen statistieken? Nevens de eigen statistieken kloppen dat ik nog. Maar het benamend te krijgen, maar wat ander krijgt ik al zo hoe de defensieve. Er moet iets meer verdedigend inbouwd worden. En dat had te krijgen met het feit dat Soeren soms wat te let mooi verdedigt. En ik wat te vaak zie man erin lid. Bij jullie zien Ajax, die jong Ajax, die enorme verraadgoal van Sjoerak. Van Oustan. Fantastische goal. Ken je ik zeggen? Hij stiet helemaal vrij. En waar is die man wie dat? Nicky Soeren. Ja, Dus- die kun je hem net niet zozeer omrekken. Maar Nee. ik vind in RKC komt er op een gegeven moment een voorzet van de rechterkant. Die Unicum, die scared, die dat prima. Unicum, Ja. zo. Dat was Unicum. echt een unicum, hè? Ja, maar hij had te vaak van die momentjes inderdaad dat hij afkrijgt net goed stiert, net doordekt. En dat wil hij voetballend wel echt beter wordt. Hij speelt het heel tijd wat meer naar voren. Maar bij Cambuur, het verdedigende probleem kan ze alleen nog maar oplossen als het middenveld goed functioneert. Ja. Ja. Want dat is in het voetbal van Cambuur is dat de Achilleshiel. Dat je zo lekker rond voetballen binnen. Dat je positioneel op middenveld uit positie binnen. En daar komen een soort kansen bij. En Daarom is het zo vervelend dat die Daan Vissers Ja, uit de rollage is. ja, nou ja. Toch? Want in het begin zeg ik Waar dat had hij net. Jekke Grutmacher Die, daar vissen? Do? Nee. Nou, ik net. Oh, ja, Geert Dat Jelle. is toch? Ja, dat natuurlijk. Maar die die had had een nieuws. Oh, ja, Nee, Dat dit heb is ik wat. net zo. snit is wat. Dat vul ik voor dat die. vult toch Ja. van mij in. Ja. Ja. Nee, ik ben een van zijn eerste trainers. Laat ik het zo Precies. zeggen. Ja. Hij had het er nog wel eens. Ja, mooi. Ja, Maar eventjes kun je misschien... Hij dat- komt in december trouwens, als alles goed gaat, waarom bij Cambuur. Zo misschien in december en ons wordt het januari hier aan het kennen. Daar Maar vissen. op het trainingsveld of ik alweer in wedstrijden? In wedstrijden. Oké, maar dat wie nog een Sjoggesvraag van Sjors. Kun je me een update Jan van Daan Visser? Maar dat is dus dit. Bij deze. De selectie van Heerenveen, zei dus Geert Jelle, is te smel. Dat wie ik de stelling en door zei dus volmondig ja. Want ja, Tjin Fortuna ziet er maar Linde en Hopland. Eigenlijk maar 2 jongens op de bank met eredivisie-ervaring. Ja, dat is te min. Ja, en de rest is al jong en talentvol. Maar In krijg hoe de selectie een goede selectie. Ik vind het een goede selectie. Alleen nog in de breedte hoeft er dus maar iets te gebeuren en dan is het net meer zo goed. Nou ja, linksboeten hebben we het er honger, maar hoe de hele invulling van de bank, dat is gewoon te meager. ja, want ik zit er even naar te zien. Echtbring, Gurbus, Robin Bouw, Kai Jansen, Koertens, Rijssel en Christian Petrov. Ja, dat is al jong en talentvol. Maar dan wil je dus, als je die inbrengt, wil je er net echt specifiek beter van. Nou, je kan geen wedstrijd omgooien. Je kan net zeggen van Fortuna, als het juist welke 3 jongens daarin komen, Sierhuis, Gladon, Pettersson Pettersson. en Gladon. Dat zijn jongens die Michiel. een soort ondervinding hebben. Ja. Die ken ik dan net. Nee. Maar dan kan je een beetje misschien oors voetbal in. En ik vond die Sierhuis, die voel echt wel goed in. Ja, het plan B van Jereveen staat nou in de spits. Want normaal gesproken is Saik natuurlijk het plan B. Had je wat forceren wil in Ja. de slotfase. Maar Ja, oké, maar dan nog. Ik bedoel, ze hebben nog eigenlijk nooit dat ze zeggen van nou geven we plan B, gooien we hem erin en dan geef ik oors voetbal. Dan gooien we die bal erin. Of het bloot wel vaak hetzelfde. Plan B is nou eigenlijk Maas Willemsen naar voren te sturen. Ja, dat is meer plan B. Weet je, Ja. Fortuna, maar ja, daar gaan ze natuurlijk wel zeiker in. En dan opportunistische spelen, dat gaan ze wel vaker in. Zo op een middenveld is het qua breedte best wel aardig. Hè? Want normaal spelen ze naar Smans, Meerveld, Hopland eventueel. Dus daar is het wel redelijk breed. Verdedigend, als een Brouwer of een Zakaritis vallen. Nou, dan had misschien nog Petrop op linksback. Mooi gaat wel. Ja. Pavel Boknevic in volgende week had een oefenwedstrijd. Als jullie 30 minuten maar dan, dus je komt hem bij een beetje on. Maar voorin is het een kunstprobleem. Op de backs is het meeger en Ja, voorin, en voorin. is het Maar vooral links, want de spits is in principe dubbel bezet. Ja, En op de rechterkant heb je Trenskov. Ja, waar dan meer? Ja, precies. ja, Gurbus. Ja, Gurbus kan links en Gurbus kan rechts. links en rechts. Maar Esser is in principe... En dat is een hele goeie, want die is beter dan Lamine Yamal. dat is in principe die enige daarop vind ik het een blunder dat ze net meer investeerd hebben. Al wie het zijstonwest bij wie ze spreken in een linksboeten. Dat ze daar meer concurrentie hellen hierin. Misschien is die wel gewoon echt op. Ja, misschien blikt uit de Iersivers dat het Jelte net is. Weer mooi presteert. Ja, mooi. De Iersivers van Heerenveen. Nou, de Iersivers van Cambuur in elk geval, die zijn al wel bekend. Hey, Brugge. Die hebben, daar heeft iedereen verdiepen, Andor en daar ik Willem. Want dat is het klapblok, daar had hij naast je lezen. Een verlies van 3,6 miljoen euro. Dat komt onder oren omdat er betalen willen moest voor het matchen van rapporten van de route van Vleermoezen.
Dat klopt. Ja, dat is moderne bouw. Wat kostte die route? Dit is moderne bouw, Arjen. Dat wist je. Dat is dramatisch. Nou ja, dat ben rapporten die gaan samen naar de €50.000. Die je als club betaal je mat, had je dus in dit geval zoals Cambuur naar een andere locatie tagen. Maar wie een heel bijzondere vleermoes. Ik weet dat het altijd een bijzondere vleermoes is. Daar moeten we misschien nu zijn natuurcollega in vleeren. Maar je moet dan die vleerroutes onderzoeken. En de moeten rapporten komen bij Loert, over het lucht van de meesten. En dat zijn best wel volle kosten die het één keer op de balans staan. Want ja, één keer verhuizen je. Maar die hadden wel voor zwaar dat die incidentele kosten zat het dan neemt we het zo heeg binnen. Dat Cambuur een behoorlijk negatief ierhoorn had financieel zoen. Ja, ik wel opmerkelijk. De verkoop van eten en drinken, dat smiet meestal yield op. Ja. Maar het Cambuur 3 ton kosten. Ze moesten alles inhieren. Ja, de wingeerfaciliteiten nog in het stadion. Omdat verliezen seizoen het stadion natuurlijk nog net opgebouwd wie. Dus de horecafaciliteiten winnen er nog net. Dus er moesten barren inhierd worden. Er moest personeel inhierd worden. Dat het zoveel geld kosten. Dat de verkoop van eten en drinken dat dus net compenseren koer. Maar ik daarvoor geld werd. Dat zijn incidentele kosten. Want die draaien ton verlies. Ja, je hoeft ook geen barren meer in te hieren, want die zitten daar gewoon, die zijn bouwd, die staan daar. Ja, maar goed, het is nou een historisch tekort van €3,6 miljoen. Ik hoop dat dat ook incidenteel is. Verlies, ja, sorry. Wat schrikt je hiervan, Geert-Jelle? Nee. Nee? Dit is best wel onkom. Ja, dit zie iedereen wel onkomen. Maar goed, ik vind het net zo heel spannend, hè? Want het zijn eenmalige kosten. Je kan alles eigenlijk weer omzetten naar het stadion. Alles valt onder die noemer. Net alles, maar het meeste wel, ja. Nou, het grootste wel. Ja. Wat nou interessant wordt, is dat ze oké, we hebben een lening op het stadion, meerdere. We hebben ook 3,7 miljoen verlies. Nou, dat wordt ik ergens futskreun. Maar dan gaat het om van is de rente en aflossing die je daar betalen moet, is dat in verhouding tot de omzet? Dat is eigenlijk het enige wat nou van belang is. Antwoord op die vraag no is nee. Dat is net die verhouding. En dat baart wel zorgen. Dat betekent dat je gewoon te volle leningen hebt. Maar goed, dat het incidenteel een verlies is net zo heel erg. Alleen no is dus de rente en aflossing is in verhouding te heeg. Nou ja, ze hebben altijd zo'n zodra wij een nieuw stadion hebben, kunnen we zo'n omzetverheging. Nou ja, dat moet ze nou zien laten. Ja. En dat wordt nu daging. Ja, en ze binnen natuurlijk dwanden. Al een jelly lien had Pieter Kooi een plan maken, een herfinancieringsplan, waarin de gemeente vregen waard om yield. Dat is afsketten. Ondertussen sissen ze bij Cambuur dwanden te wijzen met een nieuw herfinancieringsplan om yield op te hellen, om leningen uit te lossen. Bloedt het wel wat stil bij? Ja, ik vreeg me wel hoeveel scot erin zit, want we zijn al een jelly verder en de needzaak is de wol, want die lasten die matten omleeg. Ze zitten druk te wijzen, maar ik denk ja, ze hebben in dat jelly nog net een heel soort resultaat boekt wat dat onbelangrijk. En wat nog wel gevaarlijk worden kan, is dat Cambuur takom hier wel een verbetering te maken in het negatieve eigen vermogen. Want ze hadden nou een negatief eigen vermogen van haast 1,3 miljoen. En dat mat maar minimaal 4% verbeteren worden. Oors krijgt Cambuur een punt in mindering. Takomseizoen. Het is alleen nog 4 voort. Maar dat jouwt wel aan dat die lasten, dat er echt wat ondier worden maakt. Want dat Cambuur nog eens een reet hier had, waarin de kosten hegel is als de opbrengsten. Dan gaat dat Cambuur dus echt op het veldrijtje. En dan hebben wij het Vitesse van het Noorden. Hoeveel miljoen het Cambuur uitsteen? Hoeveel lening is er? Dat is om en nabij voor het stadion hebben ze om en nabij de €20 miljoen lief. En hoeveel lening zoen ze op basis van inkomsten eigenlijk hebben? Is het de helft? Moet het 10 miljoen ergens bij komen? Gaat het om 4 miljoen? Dat is nou de vraag. Je moet op korte termijn moet je dus die schuldenlast van 20 moet je weer ombrengen naar een niveau wat acceptabel is. Nou ja, als het 4 miljoen is en ze verkopen Baouf van 4 miljoen, ben je eruit. Ja, ik zou zeggen, Baouf is de oplossing voor. Nee, maar goed, om on te gaan, dat Heerenveen het dit ieder jaar, hè? Die beginnen ieder jaar met een negatief cijfer.
wat terug verkopen, moet ze dat rugloeken. Nou ja, Cambuur doet nou mooi maar de grote jongens. Nou, hij zei dat dus ik. Ja, Dus hebben hier een beetje op 0 zitten. Dat kan weer wel. En nee, oké, dat het Cambuur wel. Maar goed, daar hebben we het wel eerder over gewoon. Ik denk dat het eigen vermogen van Heerenveen is boekhoudkundig prachtig. Maar in de praktijk is het net een soort wurg. Nou, ze zijn heel slot in die skin. Ja, het ben onderdeel in die sportstad. Nou ja, wat ben die wurg? Dat is maar krijg als er een is die het keepje wil. Dus die ben net volle wurg. Maar boekhoudkundig is het wel prima dat je dat hebben. Maar dat is wel hegelegt toch? Nou, dan moest bij die man wezen. Die hebben die rapporten lezen. Ja. Dat is ik nog wel iets. Want de Cambuur had net volslijnen iepen niet van zaken Joen. Organiseren presenteerden ze altijd een mooie balans in. Met activa en passiva en vlotten en weet ik het al. Ja, ik ben hier boekhouder. Mij een ierverslag, maar nu weer 2 sheets en een passenbericht. Dus we hebben geen balans schoen, we hebben geen ierverslag schoen. Dat kind letter te komen. Dus de basis waarop wij oordelen matten is wel wat summier. Namelijk op die 2 sheetsjes en dat persbericht dat Cambuur zelfs naar Boetenbracht had. Dus ja, echt inhoudelijk heel bot kun je daar echt nog net van zeggen. Maar dan heeft wel praat met Arte Graaf. Ja. En die heeft wel taaljochting miljoen. Zeker. Maar het is toch echt noffelijk dat je mijn eigen al die cijfertjes en die balansje en kennen. Ja, maar het komt erop deel dat het nieuwe stadion is volle duurder worden als begrutten. Ja. Daar komt het op deel. En daarom zit ze nou in een lastige positie. Nou ja, dan moet je zwaar dat wat erom brengen. Alleen nog die omzetverheging. Gaat dat lukken met miljoenen? Want er volgens mij gingen toen daar dat zijn oké, dan kunnen we het stadion exploiteren, we kunnen dus volle beter presenteren aan sponsoren, we kunnen volle meer yield op heli. Nou ja, dat is nou het rapportcijfer wat ze daarvan krijgen. Dat is het meest belangrijk. Als dat goed gaat, nou ja, dan zie ik de toekomst wel positief tegemoet. En dat is natuurlijk ook wel wat dreig, want je ken ik ze ticketing omheen, maar dan zei de club ja, maar we zijn een volksclub, dus we willen net altijd hege prijzen vrije, want dat wordt ik ingewikkeld voor een volksclub. Ja, maar ja, uiteindelijk zul je toch een beetje die kant uitmaten. Nee, maar daar rest het net op. Nee, daar rest net alleen nog op, maar dat ben ook is er maar 4% of 50% omheen gooien, daar pakt het die altijd op. Nee. Nou, dan pakt ze die altijd op. Nee. Als 15.000 taskorgers die het alweer een tientje meer per wedstrijd betekenen. Ja, pakt iets op, maar net zo volle. Nee, dat gaat die verhouding net zo goed. Dat stelt niks voor. Als ze natuurlijk promoveren, dan wordt het weer een heel oor verhaal. Ja, maar pakt iets zo als €10 per kaartje. Dus daar is 15.000 keer 10. Pakt 150.000 per thuiswedstrijd meer. Nee, jongen, dat is vast te volle. Wat kost een seizoenkaart? Nee, maar in dit fictieve voorbeeld. Willem zei dat zo'n optie wijze keer. Ja, maar dat is geen optie. Als het €4, dan pakt €74.000 per wedstrijd. Maar daar has alles een seizoenkaart, dus die tel ik het toch net op. Ja, maar een vrees Die vliegen je net op. Die vliegen je net op. Ja. Nou jongens, tot zover deze financiële rubriek. Maar we hebben een eigen dat rubriek. Cambuur een puntenstraf krijgt. Als ze dus dat eigen vermogen, dat is denk ik de gearvetting. Als ze dat eigen vermogen tak om hier net met 4% verbeteren, drie er een puntstraf. Ja, 1 punt. Ja. Oké. Maar goed. Helemaal kijk het verschil. Het is de kampioen en nummer 2. Denk er maar om. Ja, we hebben nog steeds 6 punten voorsprong op nummer 3. Zo is het. Ik wil er nog een tijdje. Dat ze eigenlijk, Sjoen het feit dat... ja, eens een keer. Dat Sjoen het feit dat Baufaast en Verra en Sjöstrand en Verra net. Al die jongen, daar zit het yield. Nee, tuurlijk. En normaal sprutsen verkeer ze Bauuf voor een miljoenenbedrag. Ja. En tuurlijk. Maar ja, als hij mooi zijn poort breekt, wat dan? Wat dan? Ja, maar dat is sowieso, want Cambuur heeft een snelle selectie, dat het Jereveen dus ook. Maar Cambuur eigenlijk, kijk, want nou binnen het vooral wat jonge jongens die, hield hij meer blessures, hè? Natuurlijk hebben we Daan Visser, maar Marsman voel uit, Nap voel ook uit met een blessure. Ja, precies. Maar stel je voor, er gebeurt wat mooi. Mark Diemers. Ja, dan heeft Cambuur wel echt een probleem. Dan heeft Cambuur een probleem, zeker. Dan zou eventueel Soeren de voetballie kennen, maar die is natuurlijk volle minder. Of Rulke. Maar ja, dan is het hetzelfde type als Balk. Dus nee, Cambuur is afhankelijk van Diemers. Dat vind ik wel mooi om te zeggen. Want dat hele Big League kan in de wedstrijd in RKC. Dan wisselt er op een manier dat je Diemers in één keer op het zien krijgt. Of verder op het zien. Of Diemers komt wat meer naar achteren. Of komt aan de zijkant. Of er komen oren jongens in. Dan kan ze zeggen, wat zou er nou gebeuren? Dat Big League zijn nummer 10 baseerd raakt. Wat moeten we dan? Het Balk eruit gaat. Wat maken we dan? Maar we dan Diemers dan? Maar we dan verder dan?
En dat is nou ook een beetje hoe dat aan het zieken is. Oké, jongen, we hebben een nieuwe rubriek. De rubriek De Vraag van Gerald. Gerald van der Belt. Gerald van der Belt is van de quizjes. Vlien Wieke, hier een leuke vraag. Ja, ik ga hem er even lekker voor zitten. Ja. Veerste moeilijk. Ja, het zijn vaak wel lastige vragen. Ik kie hem goed, Vliende Wieke. Ja. Welke Heerenveen-spelers in de bekerfinale zien bij AZ? Tegen PSV? De quizvraag voor de Oh, weer de quizvraag? Nanninga. Oh ja, Dick Nanninga. Dat klopt, denk ik. Maar goed, Stapwest dit weekend. Ja, ik heb stapwest. Ja, dat Nee. is net scherp. de vraag van Gerald, jongens. Welke oordspeler van Cambuur maken ooit voor FC Twente een van de meest bizarre goals door de bal die het achter hem wie, maar zien hak hoe de keeper hinnen te zitten? De Scorpion Kick. Ja, Ja, van de Vaart scoorde hoorde ik zo. Maar Van de Vaart scoorde ik zo. niet. Welke Wat Cambuur spelen van Twente? voor Twente. Var Twente. Scoorde mij de hak de bal hoe de keeper heen. Krijgen we een tipje van de sluier hoe je hier het al? Nou ja, Do heeft hem nooit voetbal in zoen, maar misschien zit hij wel in die boekwerk. Nee, maar dat ik hem al nooit voetbal is, is al een tipje van de sluier, toch? En hij werd het in Leeuwt. Lodi Roemjak. Lodi Roembiak. Dat is net goed. Net goed. Nee, dat is net goed. Die had nooit bij Twente voetbal. Wie het in de tiert van Ian Geert Jelle de Vries? Ik denk dat deze man vaar Geert Jelle voetballen. Bij Cambuur. En hij went nog altijd in Leeuwt. Ik zie hem wel eens erin. Nee, van Rijswijk. Nee, hij had bij Twente. Nee. Nou, ik noem gewoon even spelers op die in Leeuwarden wonen. Zeg hem dan maar niet. Ja, neem hem maar ja? gewoon. Ja, want het is gewoon... Gisteren even letter op Ronken, maar even Nijtink. Ja, is goed. vind ik wel leuk eigenlijk. Dit weekend, jongens. Heerenveen is vrij. Cambuur, die match in. Eindhoven. Nou, Jan Lauwers. het Jan Lauwe stadion. Waarvan je hem gaat erin? Die eer is van hem. Daar mag Ja? ik weer heen. Zo. Zeker, ja. Ik maar krijg heel goed veel voor- wedstrijden. Goed voor de reiskosten. We gaan een beetje een taakverdeling kregen dat Willem alles dwam mooi en Andor gewoon Ik lekker, weekendjes voor. gewoon lekker weekendjes Lekker, voetballen. man. Dan gaat er naar Tottenham en dan gaat er wel letter weer ergens We oors. denken net om een harker. We denken net om Marken. Dat interesseert hem helemaal niks. Het gaat hem om mij. Huppatee. maar- Ado thuis winken wij, hè? Ado thuis? Oh, ja. de krakers. Zo zie ik het er wel uit, ja. Ja, wat denken we daarvan, jongens? Geert Jelle, wat denkt Cambuur Ado, 21 november? Wordt het God dan Lietser? We hadden van Henk de Jong al begrepen, dat wordt niks. Want ADO is zo goed. Ja, Ado is al vol. Ja, met... Cambuur verliest net. Kijk. Mooi. Nou, Maar dan weten we mooi dus nog nice. net of het leak wordt of dat ze Nee, ik zie ik nog net direct winnen, maar ik... Ik zeg gewoon Cambuur wint. Cambuur wint gewoon? Ja, 2-0. Oké. Michael Mols. Nee, we net die Ljouwert. Michael Bos. Ja, die kon van Cambuur naar Twente, toch? Nou ja. Ja, dat klopt. En dat wie echt vaak Geert Jelle zit hier. Ja, dat vergeet je Tot nota klopt alles, maar het is net goed. Dus. Nee, het is net goed. Oh, het is nee, net het is net goed. Johan Jongens, Zuidema. nee, ik net. We gaan eerst naar de overdenkingen, Julian jongens. Hoogma. Dan kun je jou nog even wat extra tiert. Nou, Ja, ik wil wel weten. Mij best kwijt. Jeffrey de Visser. Nee? Nou, zeg het maar gewoon zeggen dan. ja, zit maar gewoon. Willy Cabot. Oh, Willy Cabot. Willy. van mijn tiet, man. Het weer 4 van mijn tiet. Ja, maar hij werkt in jou, want ik shop was erin. Kist dan wel, Willem? Nee, Willy wie? Hij is die net niet meer schreef. Nee? Nee. Hoeveel balcontact die Willy Cabot is op eigen held. Hier, maar Als de hij net in hakken. mijn schrift staan, ken ik ze niet meer uit. Ja, die kennen we wel. Willy Carbo. Willy ja. Cabot. Nou, wie echt het doelpunt van het dier. Die een mooie voetballer. Nou, mooie vraag van Gerrit van der Belt. Nijwieken hebben we weer een nijvraag, jongens. Gerald Verziekje, even iets recenter. Dan kennen wij het mij iets van. meer, Ja, goed zo. We beginnen naar de overdenkingen. En de eerste, die is voor... zullen we die bij beginnen, Andor? Zeker. Promoveren mij bij Oef. Of van januari schuldenvrij. Promoveren. Dan lost ik een heel soort financiële problemen op. Dus door die eerste. Slechte overding. Oké. Ja, slechte overdenking. Nou, dan komt er bij Roelof. Ja. Is er Gurbus Ja, of... of Lamine Yamal? Ja, Gurbu Olé. Gurbu nemen ze hem ook wel. Goed zo. Willem. Ze had Geert Jelle dan zei het. Veel entertainment, maar weinig inhoud. Ja, Heb je het nou bij mij over Gurbu's? Nou, hoe je beiden. Dat let we hier in de midden voor de rest. Je doet nog maar weer een weekend naar Antwerpen, joh. goed. Willem. Willy Cabot of Kian Visser? Ja, dan Kian, want die is die niet meer schreef. Tuurlijk. Kian Visser. En de laatste is dan van Geert Jelle. Geert Jelle. Een Panenka of hut strak leeg in de hoeken? Oeh. Nou, je mag er niet op. Wie van u moet het uitvoeren? Ik. Nee, Don mag zichzelf uitvieren. Ik ben het voeren. En Roelof zit hem goal. Ja. En Roelof doet denk dit. Zet me die beweging. Dan gaat er strak in hoeken. Ja. Maar Roelof erbij. En dat toch weer amusement dan. Ja, dat is mooi. amusement. Jongens, Nijwieken, dan ben je er weer tegengetankt. Dat is de weer is de Geert Jelle Nijwieken. Dan zit je hier. Heerenveen-trainer Robin Veldman. Wat Ja, maakt het Ik zie Bart niet het meisje. Ja, hast u nog even als een slotakkoord nog een pittige vraag van Robin die we volgende week stellen kunnen? Een pittige vraag.
Poeh. Waarom durven jullie Brouwers er niet uit te halen? Pittig. Het is meer een vraag, gaat hij op data, gaat hij zijn opstelling maar zien of ik een beetje op gevoel? Onderbuikgevoel? Nou, net per se onderbuik, maar ik bedoel, we hebben alle eens gevoel, kan je net uitschakelen. Maar data is data. En ik ben net heel erg van de data. Geert van Tunen wel, maar Willem, hè? Hebben we ook zo. Ja, Willem is echt van de Ik ben van data. de data. Maar Absoluut. Geert is echt van de onderbuikgevoel. ja, maar ik ben wel benieuwd hoe de trainer van Heerenveen, Robin Veldman, hoe die verhouding een beetje shut. Oké, nou, het goede nieuws is, Nijwieken, dan kunnen we het een vreetje. Ja. Want Nijwieken De joggersvraag van Geert Jelle. De joggersvraag van Ja, maar Geert ik Jelle. heb wel eens eerder hier een vraag gesteld. En toen weer die weekend daarna uit, toen zou dat gebeuren. En nooit er hoor. Echt niet? Nee. Ja, dat ken Dat is echt de schuld van de presentator. Ja. Waar die Toen de kwam, presentator toen, Rolof? Ik wie zeker Van op Persie kwam je toen. Ja. Ja. Toen mocht ik dit wel wat nodig in. Maar dit toch Nooit weer. Opwarmertje voor de trainer van Heerenveen. want dit is wel een beetje een trauma, het idee. Dan los je die wel op Nee, tafel ik van... lees het totaal net weg. Nee, maar er lijst er nog wel druk op. Van, Ja. dat weer wel. Goed Ja, zo, dat jongens. wel. Nijwieken, nogmaals, Tiege Tanken, Geert Jelle, Nijwieken, ben wij er weer. Mij een nagelnije, grootvolle aflevering van de Sportcast. Graag ontdaan dag.